hier vanuit het cultuurcentrum Don Bosco vanuit heel. En we hebben samen hier in de zaal afgeteld. En dat wil zeggen dat nu de grote finale van het TVK van start kan gaan. Ja, de jeugd van 12 tot en met 17 jaar gaan vandaag strijden voor de grote titel. Winnaar TVK 2013. Wij gaat met de titel naar huis. Maar ja, vanavond is het natuurlijk allemaal vastelovend. Vastelovend vieren ze samen. Vastelovend is pas hebben. Vastelovend is plezier hebben. En dat gewoon voor je met z'n allen doen. Of niet soms? Dat dacht ik. Ja. En ik moet zeggen, het ziet er fantastisch uit hier in de zaal. Geer hebt er ontzettend veel zin in. Maar bij zo'n TVK, een organisatie, zijn natuurlijk heel erg veel vrijwilligers van groot belang. En daarom wil ik eventjes een heel groot applaus voor Wim Jennis en Emiel Gijzen. Ja, want zonder hun stink je er niet. Ja, Wim, 16 finalisten dadelijk die ervoor gaan strijden. En ja, nu liep het ganz vanzelfsprekend zo'n TVK. Maar waarom is ze ooit op het idee gekomen om zo te organiseren? Nou, het komt eigenlijk omdat mijn dochter, die wilde ook hier Noord-KVL blijven doorzingen. En er was niks. En toen zei de dochter van, nou, organiseer ik het maar. Daar kunnen we het eigenlijk heel in kort op neer. En zo heb ik het ook gedaan. Het klinkt heel simpel, maar dat kunt toch heel goed bekijken, hè? Ja, dat is zeker de laatste 2 maanden is eigenlijk dag en nacht mee bezig zit. Gelukkig heb ik geen werkgever, dus ik kan het dat zelf regelen. Maar ja, dat is ontzettend veel werk. Ja. Het lijkt zo eenvoudig, maar het is veel werk. Dat heeft het heel goed gedaan, Wim. Geef hem eens een groot applaus. Ja, en neven mij staat Emiel Gijzen. Hij is de president van de Vastelovensvereniging De Gangmakers Oud-Heel. Wie is die samenwerking ontstaan om met hier in Heel te organiseren? Nou, dat gaat meestal begin je met via het informele circuit en er is een telefoontje, dan ga je scallen en het klikt en het gaat gebeuren. Zo simpel is het. Het klinkt heel simpel, maar wat heel belangrijk is, wat je juist zegt, het gaat ook echt gebeuren hier vanavond, hè? Maar Geer heb alle beste beentje voorgezet en vanavond gewoon dat die 16 finalisten ook doen. En ik denk dat ze ontzettend zenuwachtig zijn. Maar zou het Geer ze misschien nog gaat willen metgeven? Heb er vooral plezier in. Gang ervoor, geniet en vooral genieten. En dan heb je alles goed. Ja, vind ik heel mooi. En Wim, ja, er zit natuurlijk al 4 jaar in die organisatie. Wat wil Stichtse metgeven? Nou, ik wil in ieder geval heel erg veel succes wensen. En ik wil één ding zeggen. 16 winnaars hebben we vanavond. Natuurlijk komt er iemand uit die vandaag de eerste prijs gaat winnen. Maar uiteindelijk is het gewoon fantastisch dat we 16 winnaars hebben. En dat zijn de finalisten van vanavond. Daar ben ik helemaal met je eens. Ja, mooi gezag, Wim. Ik hou het juist al eens gezag. Verkennen ze een evenement niet gewoon starten zonder het Limburgs volkslied. En daarvoor hou ik gevraagd of alle prinsen en hoogwaardigheidsbekleders zich klaar zouden maken voor hier het podium op te komen. Mag ik ze dan ook vragen richting hier naartoe te komen dan? Dat bedoel ik. Niet bescheiden, kom maar door. En je mag ze ook aanmoedigen, hè, want ze komen natuurlijk allemaal uit de deur, wat hier ook vandaan komt. Wat een gezelligheid. Wat ik ook nog eventjes wil vertellen voor de artiesten. Houd ik eventjes goed in de gaten dat iedereen die zometeen als artiest, als finalist hier op het podium mag gaan zingen. Op tijd zich even meldt links daar bij de grieze deur, bij de kleedkamer voor mannen. Dan wordt er in ieder geval op tijd het podium opgehaald. Ja, volgens mij begint er al aardig folie achter te raken. En ik hou u al gezegd, we gaan dus het Limburgs volkslied zingen. En ik bespaar u, ik ga het niet doen. Maar wel een heel bijzonder iemand. Ik weet niet of je vorig jaar ook erbij wordt. Maar vorig jaar was je namelijk derde bij het TVK. En niet alleen is ze een fan en een finalist geweest van het TVK. Maar is ook een musicalster. Want er zong bij Siske de Rat, bij Kruimeltje. En op dit moment speelt er in de musical Dick Trom. Mag ik een heel groot applaus voor Joes Brouwers. Ja, Joes, zo'n klein manneke, dat mag ik wel zeggen, en al zo'n glansrijke carrière. Heb je überhaupt nog tijd voor vastelovend te vieren? Ja, eerlijk jammer, want ja, carnaval huurt erbij. Hè.
Carnaval hoort er zeker bij in Limburg. En Dick blieft ook een Limburgse jongen. Aha, dat werkt je. Hé, maar dit jaar is ze niet met. Het had ook een reden dat ze zo druk is. Ja, door Diktrom. Ja, Diktrom is natuurlijk nu heel druk. En ja, we spelen ook, zeg maar, bijvoorbeeld we spelen 20 april in Roermond. En 29 en 30 maart in Heerlen. Dus ja, en nu nog op andere plekken. Maar ja, nu Gidderingen aanmoedigen is natuurlijk ook superleuk. Jazeker. Maar Veer kan het dicht dus ook gewoon aanmoedigen. Veer kan het dicht dus gewoon bewonderen tijdens de musical Dick Trom. Het zou toch wel leuk zijn als de ganse zaal er dan aanwezig is, hè? Zeker, heel leuk. Goed zo. Hé, maar Dick hebben ze een hele grote eer vandaag. Want we kunnen geen enkel Limburgs evenement starten zonder het Limburgse vasteland, of Limburgs, wie heet het ook alweer? Het volkslied, dat bedoel ik. En dat gisteren op een hele bijzondere manier brengen, hè? Vertel eens. A cappella. Hey, Joes Brouwers gaat het Limburgs volkslied a cappella brengen. Dat is toch wel heel bijzonder, hè? Dat dacht ik. Hé, maar Joes, moest ik even vertellen. Wil ze dan dat iedereen in de zaal moe stil is? Of mogen ze uit volle borst metzingen? Het gezelligste is als Gidderingen metzingt. Is dat afgesproken bij deze? Uit volle borst gewoon voor metzingen, hè? Kom we dat doen? Kom op jongens, kom voor Joes dadelijk steunen. Dat dacht ik. Joes, best er al klaar voor? Ja. Dan is de eer aan dich. Waar in bronsgroen eikenhout nachtegaaltje zingt. Over het malse korenveld lied des leeuweriks klinkt. Waar de hoon des herders gaat langs de beekjes boort. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Ja, Joes, ik moet zeggen, ik hou kippenvel, maar ik denk dat alle mensen in de zaal dat ook houden. Dat is toch zo, hè? Dat dacht ik. Super goed gedaan. Dames en heren, Joes Brouwers. Ja, en ook nog een heel groot applaus voor de prinsen en de hoogwaardigheidsbekleders. Jongens, heel erg veel plezier. En je gaat nu wel natuurlijk uw finalist aanmoedigen, hè, vanavond. Dankjewel. Ja, achter de schermen gebeurt er natuurlijk ook van CBTVK. Hartstikke spannend, want door moeten de artiesten zich klaarmaken voor de optredens. Dus ik kon eens even kijken wie het toch aan toe gaat en dan maken we even kennis met de artiesten. Ja, het liep me toch altijd spannend op zo'n avond als ik als eerste moest beginnen. Ja, en wie Femke Valdera is dat zo, hè? Ja, wie valt er dan dadelijk als eerste op het podium te moeten gaan staan? Heel spannend, maar wel heel leuk. Ja, ook heel leuk. Ja, ik ga er heel veel zin in. Wat ga je doen dadelijk? Laat me maar gaan zingen. En waar gaat het nummer over? Over dat ik met de carnaval nu eigenlijk wel alleen vastlopen kan gaan vieren. Zongen de papa man? Ja, want dan is ja heel goed geleerd, dus dan kennen we dat nog eigenlijk alleen wel. Dus. Ja, want het is eigenlijk ook al van kleins af aan zingen, hè? Volgens mij vanaf 10 veerden. Ja. Maar daar hebben ze eerder altijd met een jong gezongen, toch? Ja. En nou dit jaar niet meer? Nee. Maar waarom duist nou nog niet meer? Omdat er jong jongens in met hou. Had er geen zin meer in? Oh nee. Ja, hou niet meer zoveel Spaß eraan en ik ga nog, dus ja, het gaat alleen weg. Dit is ook niet alleen bier gegaan. Nee. Alleen kent ze het ook goed aan, toch? Ik hoop het. Vast wel. Gewoon van genieten in elk geval. En dan genieten we in elk geval van die optreden. Heel veel succes. Bedankt. Ja, nou het mooie winnende liedje van vorig jaar. Wordt het tijd om te beginnen met de eerste finalisten. En een dame mag het spits afbieden. Los mij maar gewoon. Hier is ze voor u. Femke Valdera uit Simpelveld. Los mich mal gut, ganz so gut. Ich ga noch für an Kamot. Lass mich mal gut, hab keine Angst. Es darf ich ewig nix so langs. Pop en man, die er zit
Nou, als er een brand uitbreekt, dan zitten we in elk geval goed. Want het is tijd voor de volgende groep, de gebrande piepers uit Venray. Ziet je er klaar voor? Ja, wel een beetje. Een beetje? Ja, een beetje spanning. Maar heb je goed geoefend? Ja, dat wel. Want je ziet echt met een behoorlijke groep. Je ziet de brugklassers van het Rijland College in Venray. Wie heeft je voorbereid? Ja, niet iedereen. Niet iedereen is voorbereid. Oh, wist er nog niet voorbereid? Hè? Ik. Deze nog niet? Ja. En dicht aan? Jawel. Wel? Wat gaat je dadelijk doen op het podium? Ja, zingen. Zingen, maar gaat er ook nog iets speciaals doen of niet? Ja, feestje bouwen. Maar ik neem aan dat er geen vuur op het podium is of zo, toch? Of wel? Nee. Je gaat zelf zorgen dat gewoon de hitte ervan afspringen en dat iedereen helemaal hoe de dag heet. Ja. Ja, want het liedje, waar gaat het precies over? Het gaat over een brand in de tent. En wij blussen dan de brand. En wie doet gedaan? Wat? Wie doet gedaan? Op welke manier? Door het liedje te zingen. Door een liedje te zingen. Nou, we gaan er gewoon naar kijken. Wat zei ze? Slangen hebben. Slangen. En trappen. Ziet je er klaar voor? Dames en heren, hier zijn ze voor u uitrooi de gebrande piepers met brand. Ik stond hier even een echte vaste lovensgek, namelijk Claire Dekkers uit Elslo. Wist je er klaar voor? Ja, helemaal klaar voor, ja. Ja. En wat maakt dich nou zo'n vaste lovensgek? Ja, ik hou heel veel van carnaval. En ja, het is me gewoon met de paplepel ingegeven. En ja, ik weet niet, ik hou van muziek en het zingen en zo. Ging ze altijd al met papa en mama mee op stap? Ja, zeker. Ja. En zingen dus ook wel even, toch? Ja, 4 jaar. Al 4 jaar? En wie is er nou bij het TVK terechtgekomen dan? Ja, ik heb ook met gedaan KVL vorig jaar. En verhoord ook van het TVK. En toen heb ik me gewoon nog opgegeven. Gewoon lekker meedoen. Ja, tuurlijk. Maar ik heb gehoord dat het zingen een beetje per toeval is gebeurd, hè? Ja, dat klopt. Ik mocht een keer met een zangeres gewoon met zingen. En toen vonden er meerdere dat ik goed kon zingen en zo. En ja... Dat is alleen maar goed om te huren, toch? Ja, en toen zijn we daar weer met gegaan. En vrienden van ons die zaten al in het artiestenwereldje. En die hebben mij dan een paar liedjes gegeven. En toen opgenomen en zo is het begonnen eigenlijk. Wat verwacht je ervan vanavond? Ja,
Eigenlijk niet veel. Ik vind het al lang leuk dat ik hier in de finale mee mag doen. En ik vind het gaat meer om de spas en plezier dat zelfs. Ja? Maar ja, het is toch leuk als de zus winnen, toch? Ja, dat zeker. Dat zeker. Maar daar ga je toch gewoon een feestje van maken? Ja.